We zijn hier op Schiermonnikoog op de oostpunt van het eiland. Dat heet de Balg. En ja, dat is een ongelooflijk dynamisch, maar ook heel natuurlijk gebied. Hier zie je de Waddenzee, daar zie je de Noordzee. En elk jaargetijde verandert het hier qua natuur, qua duinen, qua samenstelling. En dit is eigenlijk het enige plekje, misschien wel in het Waddengebied, waar de mens echt nul invloed heeft. En juist op deze plek wil TenneT zijn kabel door dit oergebied trekken. Daar een kabel terug in de loeken zonder skeer van de natuur liek het dreig. Nou ja, dat vragen wij ons ook ten zeerste af. Ten zuiden van de Balg, aan de Wadzijde, ligt de Eilanderbalg. Dat is een soort stroming, zeg maar, die heel dynamisch is. Hoe zich dat gaat ontwikkelen in de toekomst weten we eigenlijk niet goed. Lopen we niet het risico dat als die kabel hier gelegd wordt, dat die misschien over 10, 20 jaar weer helemaal blootspoelt. Met het risico van dien dat je allerlei onderhoud moet plegen. En ja, je moet hier door toch een heel kwetsbaar gebied met bijzondere vegetaties. Ja, een moeilijke opgave. De kans dat de plannen van TenneT en het ministerie van Economische Zaken nog te keren binnen, is liekwols lieds. Nou, ik denk eerlijk gezegd dat dat moeilijk wordt, maar niks is onmogelijk. Dat zal ook in de loop van het proces moet dat ook blijken van hoe of wat. We moeten luisteren naar goede argumenten die van buiten komen en wellicht ook van leren. En dat geldt natuurlijk ook voor de gemeente Schiermonnikoog, maar dat geldt ook voor TenneT en dat geldt ook voor het ministerie van EZK. En de actieclub maakt het hem clear voor actie. Ik vind dat we nou eens met z'n allen, en dan bedoel ik Natuurmonumenten, Waddenvereniging en alle andere clubs die hierover gaan en die ook een beetje know-how hebben en geld hebben, om te kijken of we dit niet eens aan de rechter kunnen overlaten, om een rechterlijke uitspraak willen, een principiële uitspraak. Wat betekent werelderfgoedstatus ten aanzien van dit soort ingrepen?